Fairtrade is voor ontwikkelingslanden dat de boeren een eerlijke bedingingspositie krijgen op de markt en dat ze hun handel kunnen verkopen. Ik weet wel dat het iets te maken heeft met dat het eerlijk wordt verkocht en zo, wat mensen maken in andere landen. Eerlijke handel. Als er wel eens Fairtrade producten kocht of eten? Ja, zoals bananen. De inwoners van Snits zijn intussen al op de hichte van het begrip Fairtrade. En dat zei wel wat, vindt wethouder Mirjam Bakker. Ze is dan ook op tijd met het kaarmerk. Een werkgroep had er 3 maanden lang flink werk aan gedaan om Fairtrade gemeente te worden. Er is gekeken naar een 6-tal criteria waaraan je moet voldoen. En dat is onder andere zoveel horecabedrijven, zoveel maatschappelijke instellingen, zoveel andere instellingen. En nou, dat is gewoon geturfd. En daarom hebben we vandaan. En er is een mooi juryrapportje bij geleverd waarin ook aangegeven wordt van de kerngroep de werkgroep zag er hartstikke goed uit. Jullie hebben een hele leuke, frisse aanpak gehad om ook de bewustwording bij jullie inwoners in te laten dalen. Dus ja, daar wordt naar gekeken. Hield niet meer ondernemers verkeerd je Fairtrade producten. En dat docht vertuten. Een logisch gevolg van de inzet van de werkgroep. Dat je dus steeds meer winkels hebt en ook een aantal grote supermarkten en ketens, bijvoorbeeld de HEMA, dat die steeds meer Fairtrade producten gaan verkopen. Dus dat mensen in de schappen steeds meer Fairtrade producten zien en kunnen kopen en daar kennis mee kunnen maken. En dat ze ook, als het gaat om, net zoals dit interview dan weer, dat ze ook weer eens even horen wat is Fairtrade. Het leeft hier, ja het leeft hier. En dat ze op die manier daar ook mee in aanraking komen. Fairtrade producten binnen duur. Allereerst dat denk een soort meesken. Maar het klapt net, zo denkt wethouder Bakker. Fairtrade producten die staan gewoon in de schappen. Je kan ze gewoon kopen, ze zijn niet extreem duur. Misschien soms net ietsje duurder, maar soms ook niet. Dus, en je hebt gewoon een aantal heerlijke producten, maar je hebt ook wijnen, je hebt handdoeken. Het assortiment is zo breed. Voor elk wat wil, zou ik zeggen.